In deze video ga ik je uitleggen hoe je internetbox te installeren. Verbind eerst de DSL-kabel met de blauwe poort aan de achterkant van de internetbox. Of, als je fiber hebt, de ethernetkabel komende van de fibermodem met de rode WAN-poort. Heb je een kleine klik gehoord toen je deze kabel verbond? Prachtig, dan is die goed aangesloten. Neem nu de bijgeleverde stroomkabel. Verbind deze achteraan de internetbox en met een stopcontact. Druk vervolgens op de on-off schakelaar aan de achterkant van het toestel. Je internetbox zal nu opstarten en enkele stappen doorlopen. Geen nood, dit kan enkele minuten duren. Dat is heel normaal. Eens de lampjes internet of broadband en wifi vast blauw blijven branden, is de configuratie voltooid. Om vervolgens apparaten met je internetbox te verbinden of met wifi, raad ik je aan onze andere video's te bekijken of onze hulppagina te raadplegen. Proximus. Think possible.